belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Curaçao zijn maandag 38 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. 15 mensen zijn hersteld. Daarmee zijn nu 1814 actieve besmettingen op het eiland. Ook werd maandag bekendgemaakt dat er een nieuwe coronadode is gevallen. Daarmee is het totale aantal coronapatiënten dat is overleden gestegen naar 8. Er liggen momenteel 18 mensen in het ziekenhuis die zijn besmet met het COVID-19-virus. 4 daarvan liggen op de intensive care. De overleden patiënt is een persoon op leeftijd die in een verzorgingstehuis woonde. Curaçao kampte gisteren vrijwel de hele dag met een totale blackout. Iets voor 9 uur 's ochtends viel de stroom uit en al gauw bleek dat het om het hele eiland ging. Vanaf een uur of 5 's middags werden de wijken langzaamaan weer aangesloten. Directeur Derek Jones van Aqualectra bood gisteren tijdens de laatste persbriefing de gemeenschap zijn excuses aan. Volgens Jones is het aantal coronapatiënten bij Aqualectra de oorzaak van de grote storing. Verschillende technici zijn positief getest en daardoor moeten ook meerdere medewerkers in quarantaine. Er is daardoor sprake van onderbezetting, aldus Jones. Een van de gevolgen van de blackout was de chaos in het verkeer. Omdat de verkeerslichten niet werkten, moesten de automobilisten het vaak zelf uitzoeken. En dat leidde tot bijzondere taferelen, zoals de Extra vandaag laat zien. Oud-minister van Justitie en oud-gezaghebber Elmer Wilsu wil schadevergoeding. Hij is 6,5 jaar lang afgeschilderd als verdachte in de zaak van de moord op Helmin Wiels en hij is onschuldig gebleken. Volgens Wilsu is de zaak nu eindelijk gesloten omdat de rechter dat geboden heeft, maar volgens hem is er veel mis bij het Openbaar Ministerie. Gisteren gaf hij een persverklaring waarin hij vroeg om schoonmaak binnen het Openbaar Ministerie. Een bizar beeld vandaag in de Extra waarbij 6 dode honden op een rij zijn neergelegd. Dat is gebeurd in de omgeving van Bullenbaai. Alles wijst erop dat de honden zijn vergiftigd. Waarom degene de honden heeft vergiftigd is niet duidelijk, maar het blijft een triest beeld. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Een man is in de nacht van zondag op maandag dood aangetroffen in zijn woning aan de Zaantjesteeg in Otrabanda. Volgens de politie werd hij aangetroffen terwijl hij met zijn hoofd in een plas bloed lag. Toen de politie hem aantrof was hij al overleden. Het lichaam is in opdracht van het Openbaar Ministerie in beslag genomen voor autopsie. Ook de politie doet onderzoek naar de manier waarop de man is overleden. Tweede Kamerlid voor D66, Antje Diertens, wil weten of alle Venezolanen die vorige week per chartervlucht van Curaçao naar Venezuela zijn teruggestuurd, vrijwillig hebben gekozen voor die optie. Daarover heeft ze vragen gesteld aan staatssecretaris Raymond Knops. Ook heeft ze vragen gesteld over de 17 Venezolanen die in november zijn ontsnapt uit de barakken van de SDKK-gevangenis. Diertens wil weten of Defensie betrokken is geweest bij de zoektocht naar de ontsnapte Venezolanen. De Nederlandse staatssecretaris Paul Blokhuis van Volksgezondheid, Welzijn en Sport en vertegenwoordigers van de openbare lichamen van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba hebben gisteren een bestuursakkoord ondertekend. Doel van het akkoord is om samen de aanpak van huiselijk geweld en kindermishandeling in Caribisch Nederland te versterken. Het nieuwe bestuursakkoord is een vervolg op de eerste stappen die zijn gezet tussen 2017 en 2020 op dit gebied. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.